dames. Nee, Je ziet, wat bleef? nee, ik kom niet. Hoe niet op verbergen? Wie woont hier, dames? Nee, de andere hoor. Ik wil niet. Oh. En wat ziet je? Je ziet De buurvrouw, en dat is ook een vriendin van ons, die woont je achter. Ik woon op een kerkstraat. Dus Ik we woon samen niet zijn- even. Wie dan ook. Dus eigenlijk is dat Ochtuin ook. Ja. Ja, nee, die Nee, hebben Ja, ze. ja. Vanaf hier. Er staat Ja, nog ja. niks. Ja, ja. Dat is haar tuin. Het is hoe een surftuin, dat is Maar- gewoon Annie. Maar Wat blieft? wie is Annie? Ik. Oh, en je ziet, Riet? wat bleef? Riet? Riet. Oh, wacht, ik kan allemaal op de televisie. Dat moet... En ik eet liefst. Annie, Riet en Lies. Ja. Oké. Riet. Ja? Ja. Nou stond je hier in Den Hof, stond je de buurvrouw te helpen. Ja, Terwijl dat. ik denk, En Zie hier je liep dat ook helemaal werk, weg. Ja, Dat is toch niet de plantjes? dat is pas veranderd. Ik woon niet pas. oké. Nog geen in een kleine maand. Dus, dat moest nog helemaal onderhaalde weer. En toen dacht je, dan kon ik Annie even helpen. Ja, Zodat het hem door een ringsje te halen is dadelijk bij Annie. Ja, Ja. dan kan ik haar helpen. en dan werd terug. Ja. Ja. Werd weer terug. Is dat al afgesproken of? Ja, Dat weten we Ik wel was goed blij van dat ik zo'n elkaar. goed buurvrouw kreeg. Hè. Eerst was het die een rommeltje met die neven, maar nu is het toen Riet die kunt worden, dat is het fijn. En de vorige buren die zien verroest, Ja, wat dat een jongste. Die weg, joh. Jongen. Ja. En die dat hoeft die- niks om Den Hof. Nee, nee. Oh nee. En Riet, Dus. waar zou ze hier staan? Waar woont ze Ik hier? woonde buitenavond in zo'n boerderijwoning. Daar had ik enorm veel tuin. Veel te veel voor een vrouw alleen. Dus. En Ja, dat, ze- Ben ik allemaal verkast vrouwen door de die alleen wonen. senioren. Voor het makkelijker te hebben. oh, dit is een seniorenwoning. Ja, ja. Maar daar woonde een jonge jong. Ja, Ja, maar ja, dat kost ook al als ze mee geplaatst moeten worden ergens. Dat doen ze Ja. dat ook, hè. Ik Oh, die pas- moest geplaatst weer, hè? Ja. Die had- Die ja, wonen- dat is met de gemeente, ja, dat alleen, dat kost niet zelfstandig en alles, dat ze niet. Die had een rugzakje. Ja, Ja. ja. Ja, ja. Ja. En dat doen ze dan in het begin zomaar in zo'n woning. Ja, maar ik eigenlijk, vind hè. niet, je moet dus niet in zo'n woningen van senioren beginnen met zo'n ene die de muziek draait en zo, dat vind ik niks. Dat kan je als ik niet toespaas, stond dat open, dat achter de buren en oma en zo, zodat ze Ja. zich daar niet Maar niet koos verstonden. je wel met hem dan door Ja, over praten? Ja, want als er mij gaat houden, ging de klop niet op de deur en dicht zo. En eer ik binnen was, was het zachter. Nee, dat deed er wel als ik toes was, deed dat niet. Maar als de buren die werden de gek vinden, zat er de muziek genoeg al aan. Ja, dan moesten niet tussen mensen van in het toch. Nee, moest je toch niet moesten niet neerzetten. Ik doen. vind klopt niet. Nee, nee. Mensen hun eigen Moest een beetje leeftijd, altijd hè. met de buren rekening Ja. gooien. Maar als je zo'n jonge jongen hebt, ja. Het is niks zo tussen jong volk, jong volk te doen. Hè. Vind ik het niet. Het moet niet bij jullie doen. Hè. En ik vind het fijn hier ook. Ja, want als ze dan eerst boete aanvoert, Ja, dan zult je in denk het ik... veld in feite. Ja, maar dan denk ik dat je minder aanspraak hebt als nou hier Oh, met... veel minder, joh. Veel minder. Maar het is wel fijn vrijheid, hè? Ja, Maar ja. koos je elkaar al voor de tijd? Oh, ja. Ja? Ja, ja. Ik ken Ja, hem ja, ons al betekenis. 47 jaar. Met Ja. tienen en kaarten. Ik ken ons Ja, al ja, heel ja. lang Alle eigenlijk. drie kennen elkaar al zo lang? Ja, Ja? dat is zo lang. Ja, we Ja, we kaarten kennen- omheen. We kennen ons wel. Ja, joh. ja. Dus. Nee. En Kine doen we. We doen alleen maar leuke dingen. Ja. Ja, en Oh, de- dingen die moeten dan. Oh, de meneer zal hier wel dukker een treutje afkomen geven, of niet? Oma is kaarting. Het is een garage op, oh, met zetten met bij mij op het toffel, die geef ik doen maar dan. Ah, dat is goed. Dus. Net achter de deur. En nu zien we samen de tuinen doen. Dat is toch gezellig. Ja. En ik ben achter bezig. Wat hierachter? Ja, achter Ja, de zie je de tuin en door en is hij. Dus dat is een onvervalst stijltje Noorberschap, is dat Ja, hier? ja, juist. Elkaar helpen hè. Ja. En ze doen er niet meer veel hè. Nee. En je ziet alle drie dames alleen? Ja. Ja, Ja? Ja, ja. Ja. we zijn alleen. Zien dat dan toch, is de vrouw dan toch het sterke geslacht? Want die Ik blieven, denk het is ook die vandaag. blieven wel dukker over, hè? Ja, dat Ja. is zo. Maar dat is ook zo, hè. Is Hoi. ook. Dan niet zeggen dat ik een afspraak met oma heb. Hè. Nee, Mogen we even straks spreken? maar eens even aanspreken.
Wat voor afspraakjes zien dat dan? Ja, wel, maar ze heeft die net goed niet zeggen ze. Dat is nou Dat is gezegd. graag opgeleerd als ze die... We zien allerlei geheimen in die buurt. Daar kom ik wel Dank je. achter sinds dat ik hier woon. Altijd geven. Met een gezellig onderheen. En dat verlaat. Geheimen zijn er geen, hè. Maggie, Riet, Ja, Riet hoe lang ziet je al alleen? ik ben veel jaar alleen, maar ik heb wel een vriend, dus ik ben niet meer gans alleen. Oké, dus Ik inmiddels ben is... helemaal alleen, zo moet ik zeggen. Oké. Dus je zult hier regelmatig gezelschap hebben. Ja, Ja. ja, dat is ook wel leuk hè, En waar komt hij vanaf? van mijn sneeuw. Ja, dat is niet het einde van de wereld, dat is niet hè? het einde van de wereld, dus dat is wel heel makkelijk hè. Riet, waar is ze die gevonden? Hè? Waar is ze die gevonden? Moet ik het precies vertellen? Het kan slimmer dat morgen uurt. Ja, met dansen. De mug Met vertellen dansen. wat ze wil. Met Met- dansen. Ja, Ziet dan ook dingen, wordt je dan samen hingeerd? God naar de dansoefenen. ja. Doen we ook. Ja. En Gisteren zaterdag zijn we nog een boksen geweest, zeg je? Ja, ja. Ja. Waar zit je geweest? Een Boksen. boksen, zaterdag. Boksen. Ja. Dat is ook dansen. We moeten ook zorgen dat Ja. die been lenig blijven hè. Ja, bewegen is alles, hè? Ja, nou, we werden stief, hè. Ja, maar luister dames, ik vind dit al knap, dat je ook nog... Oh, dat is helemaal niet knap. Dat ga ik nog wel hoor. En Lies, Hoe lang is het beginnen? Wat is hoe lang is Lies alleen? het? 4 jaar. Ook? Ja. Ja. 14 mei, toen was ik 13. Wat gebeurde er toen? Ja, wie gisteren was 14 mei, ja, dat was in de steldag. Ja. Dus ik ging 's middags naar Wierter en is niet meer teruggekomen. En wat is er gebeurd? Heeft hij een hartstilstand gehad? Nee, of en wat? longen. CPD. En toen kwamen ze ook in één keer vertellen of ze belden op van... Ja, ik was door. Ik was door dat ze zag dat ze s'nachts zou sterven. Dat was ik door, dat zag ze tegen mij. Ik ben ook hier geweest bij dat sterven Oh, natuurlijk. hij was al niet meer toes. Nee, ja, mijn s'morgens is er trein gegaan, hè, 11:15. En s'nachts stoof er. Ja. Ja, dat was toch even heftig, joh. Ja. Maar toch werd een rij gevonden. Moet wel, hè. Dat moet gebeuren. En Alleen is ook maar alleen, dat weet je, is niet plezier. is Annie wel weg? Oh nee, Annie zit achter de stroe aan, Annie, wat denk ik? Nee, achter de stroe voorbij. Wat rust daar in het struikgewas? Annie. Annie heeft in de struik gewassen. Achter de roede dan nog hè. Annie, en wie lang heet Annie al? Ik ben Alleen door het 14 jaar geschit. 14 jaar. Ja, geschit. Ze gaat, kan het langer zijn. Ze gaat. Maar niet- Maar ik Ja. heb wel een goed verstandhouding met mijn ex. Dat, omdat dat door een hersenoperatie was er ja veranderd. Ja. oh, ja, Op dat een is- hersenoperatie gehad en was er ja veranderd. Maar nu is weer gewoon, we doen alles samen met de kleinkinderen en zo allemaal. We hebben goed, we hebben eigenlijk nooit ruzie zo gehad. Maar Gaat het goed. gaat dus wel weer beter met hem. Ja, met hem ook. Ja, nou, we moesten alweer morgen, we moesten ook weer naar het ziekenhuis voor controle. Of gewoon ze geloof ik. Maar we hebben even goed contact met elkaar. En ook voor de kleinkinderen en zo is dat ook veel leuker. Hè. Ja. Opa en oma goed met elkaar omgaan, hè. Voor de kleinkinderen ook leuk. Ja. Maar nooit, Ja, maar nee. neem eens meer een beeld gekomen. Voor mij hoeft het niet meer. Nee? Ze zien mij toch allemaal als moeder. Nee, dat is de verzorging, nee, dat hoeft niet meer voor mij. We hebben niet, toeren niet in de buurt, de mensen van 85 euro met de zeil, was wel een zeil Ja, binnen. dat is En, jullie wel hè. en zo, nee. Loop maar, gewoon vriendjes, veel beter. Nee, Maar geen levenspartner meer. nee, dat hoeft niet meer. Het is hier op kooi koffie gekomen. Nee, die willen me alleen maar voor de verzorging, dat hoeft niet. Hè. Maar stel nou dat er een langs komt. Ja, de goede vriendjes nooit weg. De goede vriendjes nooit weg, nee. Dus de helste deur op een kier. Op een kiertje dan, een klein kier. Op een dag moest ik echt zoeken voor een gooien te vinden. Ja, en meen Dat dan zijn de meeste vrouwen hè, die vrijgezel zijn. Ja. Of die alleen zijn. Ja. Dat is niet vrij. Maar is dat... Ja, Ja, het is... Dus ik ga niet over niet meer.
Brigades. Vrouwen zijn Ja. er genoeg Alleen voor in de de man. gaat. Nee, we hebben Dukker meegemaakt. Joh. Dat, Ja. ja. Dat er met de voet achter de knieën aan ging. En, maar is dat, ik huur ervan op, dus dat is echt zo dat er veel van die oudere manslui zien die vooral een vrouw zoeken om verzorgd te worden, zodat ze zelf niet hoeven te koken of te wassen te Oh, doen. dat weet ik niet. Ja, Nee, dat- we hebben dat een weet goede je nu vriendje toch toen, niet. dat deed alles zelf toen. We hebben hier een goede vriendje van, Oh, dat ja. deed alles zelf nog. 84 deed alles zelf nog. Ja. Ja, Maar als ze met de vrouwen is, dat hij altijd van als de mens. zorg genomen met de vrouwen, die doen met de geer en zo. Nee, dat is heel Ja. fijn. dat is hartstikke schoon, ja. Ja, en de kinderen. Ja, De ik kinderen oost met de bellen of zo, met boodschappen of zo. De kinderen zijn nog allemaal klaar. Allebei. Ik heb twee jongen en een meisje en ja, die gewoon, die helpen die ouders gedis of met de vrouwen. Hè. Is dat er een uit de buurt, hé? Ja, Ja, dat Dat vriend, wel, een vriendje denk ik van de jongen tegenover. ja. Ja, Maar is het verder een, omdat dit zijn seniorenwoningen? Ja, best wel een helemaal gezellige zo buurt, rondje, hè. ja. Maar het is wel een fijn buurt, die dan samen onderheen. Het is echt Dus. gezellig, het is fijn, ja. Ja, Moet ja. ook, hè. Hey, en Ja, wo- helpen. om het verhaal dan even af te maken, je koos elkaar al 37 jaar of zo? Of? Nee, zo lang niet. Die ken ik al lang, hè. Die meid kent je al heel lang, Van die maar niet toen de 70 gie jaar. woon je. Ja, niet het hier van. Nee. Maar zo kost ze wel heel lang. Ja. En Lies ken ik ook al in post, we samen kaarten geleerd. Ja, Lies. Ja, een paar jaar met Ik ben al kaarten, spelletjes en kaarten. Ja. Want er zit, ja, je ziet van de spelkes. Ja, Ja. kaarten en de spellen, we doen Amerikaans joker doen we Ja, dan. doen we dan, En ja. dan doe ik En het kinderen, wij doen van alles. Ja, ja. Die is best wel levensgenieters, hè. Ja, wij genoegen niet, we zeggen we moeten nog niet eerder dagen. Ja, die- Dat is zo. Hey dames, dankjewel dat we even op de klets mochten komen. Ja, ja.